Namaste. Vanuit Hindoeïstische standpunt is het heel belangrijk het welzijn, de gezondheid en de veiligheid van je medemensen, maar ook jezelf in acht te nemen. Het welzijn van de anderen in acht nemen is een vorm van ahimsa, of geweldloosheid in gedachte, woord en daad. Ahimsa is ook het niet benadelen van de anderen. Dit behoort tot de dharma, je persoonlijke dharma, maar ook het collectieve dharma. De coronamaatregelen volgen en de nodige stappen zetten om het virus terug te dringen, zoals onder meer vaccinatie en het versterken van het eigen immuunsysteem door onder meer gezonde voeding, is een meer dan betekenisvolle bijdrage die je kan leveren aan het welzijn van anderen, maar ook van jezelf. Het is onbelangloze dienstbaarheid aan de mensheid. Dienstbaarheid aan de mensheid wordt binnen het Hindoeïsme beschouwd als dienstbaarheid aan Brahman of het absolute. Het is een praktische uiting van Vasudevam Kutumbakam, of de wereld is één familie. Samen komen we hierdoor. Ondanks het soms moeilijk is, kunnen we een bijdrage leveren aan het welzijn van onze buren, vrienden, medeburgers en heel de samenleving. Hierdoor draag je bij tot de eigen spirituele ontwikkeling, maar ook de ontwikkeling van ieder van ons. Het is misschien ook belangrijk om te vermelden dat bij het productieproces van de verschillende vaccins geen levend wezen is omgebracht of gedood.